Mislukking is een mogelijkheid waar iedere leider mee om moet leren gaan. Ook ik moest dit onder ogen zien in Japan, in de laatste confrontatie met mijn vijand, de Shredder. Jaren geleden was Oroku Saki, zoals Shredder toen nog heette, een goede vriend. Maar de liefde voor een vrouw kwam tussen ons te staan. Hij kon het niet accepteren en zijn jaloezie leidde uiteindelijk tot een wraakactie. En hoewel hij mij die dag niet kon verslaan, stortte mijn wereld volledig in. Het bleek dat mijn geliefde Tan Shen tijdens de gevechten was omgekomen. En ook mijn dochtertje, Miwa, heb ik nooit meer teruggezien.